Sipke Hulshoff en Jan Bruin, dat binnen de cultuurbewakers van Cambuur. Zij binnen het DNA van de club. Van Jan Bruin is dat nog wel te begrijpen. Hij is topscorer aller tijden bij Cambuur. En via de peel en is de bal efter doelman Wim de Ron. Maar Sipke die had neer in het eerste van Cambuur voetballen. Hij scoorde zijn doelpunten voor de wedstrijd. Het is 1-0 voor de wedstrijd. Maar Sipke is wel ambitieus. Dat wie er al als trainer van ONT. Doe wie al duidelijk, Sipke is een man van de details. Dit is een wedstrijdbal. Er komt precies 0,9 appels weer in. Sipke die wil precies gewoon dat is 0,9, dat is het beste. Als Henk de Jong in 2016 opstapt, wordt Sipke voor de eerste keer naar voren scoot als haattrainer van Cambuur. Het zal net bij die ene keer blullen, want dat Rob Maas die krijgt, wordt Sipke op een ei ongesteld als interim. En bij Arne Slot en Jan Bruin als zijn beide assistenten zit Cambuur in de hele finale van de Nationale Beker. En missen ze op een hiernij promotie naar de Eredivisie. En dood Marinus Dijkhuizen Cambuur ekkelwer verlitten had, neemt Sipke het voor de derde keer over. Met Jan als assistent. En Sipke en Jan aan het roer is dat een garantje van 3 punten.